Nou, dit weer een voorprook op het Prinsengrachtconcert, hè? Ja. En hoe komt het erbij? Ik deed mee aan een muziekwedstrijd. En dat is het Prinses Christina concours, alleen voor junioren. En daar heeft Avro Tros ook contact mee. En dan hebben ze eigenlijk een lijstje met kinderen waar ze uit kunnen zoeken. Die mee gaan doen aan het Prinsengrachtconcert. En ik begreep, ze selecteren een beetje op schattengiet, of niet? Ja, ook. Ze komen bij je thuis een interview doen. En dan gaan ze kijken of je leuk kan praten. En of je schattig genoeg bent. En of je niet oud bent. Zo. Is dus wat jij aanletten van die hichtepuntnota? Ja, ik heb eerst in 2014 het Nederlands kampioen klarinet gewonnen. Van de basisscholen. En hier het Haydn in 2015. Haydn-concert? Ja. En wat nog meer? En een muziekwedstrijd voor Prinses Christina concours, alleen voor de junioren. Hoe komt het nou bij klarinet als instrument? Want je ouders bent helemaal net zo muzikaal, hè? Nee, die zijn echt niet muzikaal. Er zit helemaal niemand in de familie. Maar je kent misschien wel het programma SpongeBob SquarePants. En daar speelt Octo ook klarinet in. En ik vond dat echt afschuwelijk. Dus ik wou beter zijn dan hem. En toen ging ik naar de muziekschool op zo'n open dag. En toen ging ik naar de klarinet. Ik wist eigenlijk helemaal niet echt hoe het was of wat het eigenlijk echt precies was. Maar ik zei, ik wil klarinet doen, dus ik ging dat doen. Wat is dit? Dit is een stuk met Jan Smit, dat ik ga spelen op het Prinsengrachtconcert. Dat ga je hem juist oefenen. Ja, bij de repetitie. Wat voor nummer? Dat ga ik niet zeggen. Dat mag nog niet bekend zijn.